Welkom bij een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Zoals je kan zien, we staan in een motorkot. Een lekker ver van de muren, de wonderen. Het is hier echt wel dik in orde. Juist op de vloer doen en dan kunnen we hier motoren bouwen. Wat gaan we vandaag doen? We hebben een motor gekocht, we hadden dat beloofd in het vorige filmpje. En die motor gaan we nu een keer proberen in te passen in onze GTX. En een keer kijken hoeveel aanpassingen dat er moet gebeuren en waar we ermee gaan raken. Dus het belooft spannend te worden. En we laten dat nu zien. Yo. We gaan hier de blok passen. De blok is al vroeger gepast geweest, maar dus nieuw uitlaten en turbo's en als dat systeem past, lekker als dat is, of dat van moeten aangepast. Yes. Dus stap 1, blok erin. Een beetje zo. Ja. Doe daar. Zie je er een bot uit, Tommy? Ja, dat is goed. Waarop je de koplijn erop. Ja, dat ziet er goed uit, hè? Ja, past inderdaad redelijk goed. Zelfs de stuurstang, deze komt nog van beneden, maar deze kan zelfs passeren. Dus, ja. Dus we willen dat één stuk met wat alloys zoals we dat moeten maken. Ja, nu moeten we nog kijken ook toen ik met tijl uitstak, hoe dat allemaal past. Maar dat gaat allemaal niet passen omdat de intake iets anders is. Ja. Dus we zitten daar wel. Maar ja, van deze zal niet meer moeten veranderd zijn. Te proberen? Ja, niet. Perfect hier binnen. Was het echt een perfect hier. Dat is aan te passen, hè? En? Ja, past redelijk goed eigenlijk. Was beter dan verwacht, hè? Kijk. Ja. Ja, centimeter en half hebben we daar al de final. En langs de andere kant nog meer, dus zo lang nog niet. Ook wist dat ik aan Aspera zo gemaakt. Bullshit. You're talking bullshit. Heel schoon. Het, zo. Het ziet er wel vet uit ook, vind ik. Ja, wij plakken en ook heel de radiator komt eigenlijk maar goed in die boezen hier. Dus dus dan ook helemaal tot de deze hier, want hier moeten we natuurlijk wel gemakkelijk gaan kunnen. Wel, moet de rest eigenlijk fietsen? 6 liter LS, die oorspronkelijk uit een Hummer zou komen. LQ4
4 blok. Zuigers van een LQ9. Platte zuigers. Gen 4 connecting rods met ARP-bouten. Cilinderkoppen zijn 5.3 denk ik. Voor iets meer compressie. Nog een al zijn we niet, maar daar hebben we de specificaties van, wat dan er moet mee steken. Het enige die er mis mee is als de krakas die eigen lopen is, dus deze moet gesleept worden en overmaat lagers. Ja. Ja, en de belasting moet ik er nagezien zijn, klappen eruit, ik weet nou, ze moeten gerodeerd afgeslepen zijn, de zetting zo blijkbaar goed moeten zijn. Dus, Ja. En dan 2 goed turbo's heb. ja, wastegates en mijn wok. Het zijn redelijk kloeke dingen. Maar goed, dus deze moet daar ergens Mijn plaats in. komen. We gaan opteren voor mij methanol te rijden. Ja, veilige brandstof. Ja. Bij zo'n wissel. En dus iedereen die naar methanol staat, je kan het opsturen naar Dat zou het goed wezen. Savage Speed. Ja, top.